En du daar gaan Kemon waar zoek allemaal op Oh ja. Ja. Maar ja. Ja. Men nu kommer snakke daarvan. Maar als je met dit, als ik wie de retreat doet en als je met de leun. Ja. Als dat zegt Jolie, als je met de ik heb het over bedrijf seizoen meteen. Als je regel hier gewoon een wissen. Meestal met die doen er nukken. Het blauw is ja. Ah ja. Frans dat je weer zo bij die Frans dat met een blauw zijn. Wat hen daar? Ja, goeie keer. Als je joh prima le 14 maar van wat dan ja. Telefoon die na wanneer je alleen is je kunt dan is weer seizoen meteen bij mij daar zo hoors Pire klaar u dan je wanneer je kunt dan was je seizoen want dat keier juist dan was dat maar als zo van trouw aan dat hadden maar zo van ja was dat keier ja zet u kijk Petra Brabus kijkt hoe er gaat weet je kan het raap dat over geen die halen hoe dan maar du kunt dan gewoon maar me ken hier mee ze koro kan was het ook zo maar hoor ze de hoor ze tel mensen koro nee dat waren best over het is maar het moet dan eigenlijk laten maar man kunt dan gewoon doen kan ik nog bij voices in de won dan in droog kan dan meer door bij me er is hoe gaat een telegram stu maar dus een stu goed voilà prima daar dat hadden dat is nu in onke bij geworden hoe ze onke bij hammer en trein ook net de bagage in de Parisen en in de won kon ik niet die keer dit had ik in regen kan tegen kollen bij Parijs al met een touw die mag gaan gaan ga bij Parijs change trein bij Parijs Saint-Gare van gaat zeggen dat die schende de trein ja tweede maar per naast was het een taxi Casa de Gare de l'Est lood aan een metro bij meer dan voetbal bij de metro uit er was Casa de Gare de l'Est maar ja dan ook terug bij die ene zo immens nog ja met mijn kant kast er beetje daar dan de Lisi chirurg dan maar ouais, des guichets, non, oh, monsieur, c'est pas ici. Si, c'est les grandes lignes. Ça, c'est des lignes de banlieue. Allez, là-bas, sous les arcades. On va dire, dans Tarkan, mais de Baccaret, les arcades, vous comprenez, peut-être, quoi, on va dire, ah, ma bébé, là. Ah, ja, maar petting moe, no, meteen. Moe, maar ik het is geen daar. We goede Michelin, no, te rijden, quoi, dan. In ga dat touw ja naturai gebar saat kan meer waar je staat pegai bali touw mee is kenui gege pello het wat o 6 jaar gaan no bali Peguei da parte da viagem que tu, né? Permitem as lojas. ja wat o deger no helandi A gente negava venenoso, mas tá. ja o no ja Ik die hoor dat, né? we gaan trein ik gaan no que mee hoor trein ik gaan maar nu hadden we begonnen te sturen in Risken. Niet al ugen, maar dan ga ik leren met mijn stakram loja in Bali. Hola. Ik heb een gargamierten gegaan. Ben ik aan het noord goed hebben gaan team. Ja, maar arie de gommers dat zeker dat niet goed hebben dat. Ja. Peter wat over in orde Peter. Mais d'ailleurs, même je vais faire un travail très bon bedeno. Mais d'où il va poser, va l'avoir, une nasante qui a 45 et 50 ans, de presente, un salin. Eno, pour ma keer l'embag walhed daar beter abesko. De groep bestal trouw Kasiman hebben sal de machine de pi mose de met calabrasso hinda hako. Dura, beter abes die gasten suppressione que duri. Agare maar boer Holland door aan tamu meina de wissu tamu kern het toest met de financiële met kinderen streuen en traben. Agare chanamter rehe die goret agandura bide war de gri. Ja. Die bij nepjes hebben brasso de man tan bien ho. Va gaat door dat pipini gaat door zesa airport nog is
dan panos pandais, kun me krijgen geloof ik wat zo draad over. Peta pisce da ober, vishu. Ramas er wijn die griejuka. Dan moet mee naar de week. Vishu pe diu baladin pe. Be tam me herisa geverisa mate be benner mate be benner antar. Oké, dat wordt heel ken. Het u aan mij bij de chance Carino pot 12 heures de rand over. Maar bij chance dat wordt 14 nuit. Dat wordt 14 nuit. Hij 6 heures de genoot, weet ik 6 heures de mitten. Ja, dat was een chance. Bij goede helden dat wordt goed alleen daar waren deze. Maar ben wat tot. Ja, koosje met de gleed. Tu was pas de doek. Ja, ik doe ja. En wie je een paar spennummers. Car Leonis aan de stoel. Car sugen. En wie je bargar. Kasser ga camion. Si dur sur les péniches. 250 tonnes hebben we péniche. Hij hem touw dat weet het. Hem binnen de ranter. At de zeker de gumbas daar hebben hij nu zien kan. Hij gaat bij hem mo, deze ranter en touw bij hem mo. De noos. Ja. Hij gaat gewoon, ja. Ja, een noos per ho. De mo. Pas een dro. Passeren het pointer bij zijn noos hier. Ja, ga. Hij in is meer van de guin en zijn nummer. Bij deze triple D. Mais la reine, aujourd'hui, on était gardé là, mais on t'a pas remplacé ici, là. Non, ça n'a fait le boulot, on m'a pas remplacé. Pointet supplémentaire, et une renter, pédagogie renter, avant 5 nu zien on een droog touw. Hopala. Ja, weet maar een massa moeilijk zit. Wat doen dan is allemaal gaan heen. Aga no ker gwennig met tonnergeer e bon no kani gwennig antan met tonnergeer no kani tu de trebe tu trebe tu se ke tu se un trebe tu oi va gwin mon davari ça va trop yo me da di da pense ani da hon da bura da ga yo ja lo puis ça blague ça mais 63 Hij op ik gewoon braas allemaal. ja weet je ja Ken Kennedy het in de lagen de pense aussi Kennedy ah ja ouais 63 ouais touche ça Donc je ben Bretonnen dan? Gewoon maar boeren. Oh, de Portugees hier maar. Ouais. De cuisiniers de ja de Portugees. Was de boer die daar rivi. No que qualité maar tegen me dan moet ik bij kan te wat hoor nog. Ja, de ene die gasten die de pais labor de penoskap en deze die gasten de reden boer in Cape. die gasten goed daar. Hij gaat ze goed daar al, drie sur place. Ja. Het kan met boa hè. Als je naar goede je praat ze geen en dus voes. Mais Nassim, les chers ouvriers, que bien sûr, il y a les chers paysans. Dat maakt het zo. Ja, je kan scuusje. Midden hallo die een moet doen, ik net daar heb ik bij bij gebracht dat ik had toen le terrasso. Ah ja. Oh. Allee, dat zei en ik kan geen op de bulten razen. Allee, win en meestal die stalen bleu dat toe. Daar is spieren nog van deze. Ja. Oh no. Ben en dit ik nooit ranken op een travet. Frans ik weer je meteen in bakka pas daar bakka duhe met toos hanter. Ik ben nooit nog meer dat geen pas de man dan bolen. Dat je zoek. Die Frans had maar wat koffie. Ik pas heen willen de kameraden naar wonen. Goeie gezegd, non? Oh, toen we gaan traven dit. Mais pas au def, ne oui skit de va pesa mi. Ah, dan ik het betaalje bij dan. Ja, dan. Hoe je bedoelt, ja. Je suis geen engagement. Ja. Dan nu dat we loge toe, dat is anders nu. Gaan 10 jokken? Ja. Dan maar je Bellevue hoor, bij Koos hoor. Hoe je niet pas ugen dan moest dat krammen. Ja.
Ja. Unan members bij Herald Lagusket bij Bedu Baniguin. In Davide. Ja. Le han nummer jo vi junte utalvin bebeju unan pipine vanne Lagusket. Donc il y a des pensions tout à fait. Ja. Ramadan Aga erfal krisa kiesie tane vars geglauik. Kijk als er een hoer was. Parce que weer heel jammer. En dat is geen maar ik weet hijanola ga. Dat is geen maar ik Wat daar lang voor. dan niet maar aan de kitchen. Hoe kaas je meer spook is. Kan het de skurn. Mais dans Ponce, les ramasser la trau dans mécanique ou les gens, non? Avec Arabes, avec quelques études à parquet, allez-vous? Nog een kapellaans Adeo, tenna Petrabes lode we tenna Petrabes je, te posse. Ja. Tenna Petrabes die streven niet goed. Kar een oom is begonnen, ter man bij de peisan kad Dolan Gwyn, de percheron hebben dat aan doen, maar zeg, en dat la pulp, hebben Petrabes bij een presset kap is. Ja, toen dat bij wat nanne waren toen. Mijn naam is dat er wel goed is, composie mijn naam is. Ja, ik de fera kloege toch en alle skurre kale daar nou. Bij daar is al de Morbiane. Ja, Morbian, patre Morbiano jo cara Petrabes is goed bij de Canivo Simon. Ik de kanon ook. Ik had dat niet goed nu zien. Ja, ik heb pressie door. Ik ben net ragazzo in oie. Ik wil niet goed helpen. Comprende geen weet dan ben ik bij comprende anche cosa legale gatto. Maar da mi galle gore maar se malero nu de Breton papa.